Hoi, ik ben Jochem, engineer bij Theemsen en vandaag gaan we het hebben over de STSA. De STSA is een normaal gesloten magneetventiel van JP Fluid Control. Door het semi-direct gestuurde ontwerp werkt de STSA al vanaf 0 bar drukverschil, maar het heeft in vergelijking met een direct gestuurde klep een relatief grote doorlaat. Tevens is dit ventiel ook geschikt voor een grof vacuüm, wat hem een echte alleskunner maakt. Het ventiel wordt geleverd in verschillende voltages, van 12 volt tot en met 380 volt, met een 1 kwart, 3/8 of halfduimse aansluiting. De STSA wordt geleverd met een EPDM of FKM afdichting. EPDM wordt vaak gebruikt voor water, stoom, alcoholen of remvloeistof. FKM, ook al Viton genoemd, is zeer geschikt voor bijvoorbeeld olie of perslucht, maar kan niet goed tegen kokend water. De STSA is zoals de meeste magneetventielen niet geschikt voor vervuilde media, zoals grondwater. Naast de messingvariant is er ook een RVS-versie beschikbaar voor onder andere zout water, gedestilleerd water of zuren. 3 redenen waarom de STSA het perfecte product voor u is. 1. Hij is compact. 2. Hij opent en sluit snel. En 3. Hij werkt al vanaf 0 bar drukverschil. Als u van deze video heeft genoten, klik dan op de like-knop en abonneer voor meer video's. En als u nog vragen heeft over de STSA of een ander product, neem dan contact op met mij of iemand anders van Theemsen.